Hoe heet je en waar kom je vandaan en in welke klas zit je? Ik ben Femke, ik kom uit Aardenburg en ik zit in HAVO-VWO 1E. Ik ben Jara, ik kom uit Oostburg en ik zit in HAVO-VWO 1F. En wat doen jullie vandaag hier? Wij geven een rondleiding voor groep H. En dat is de school uit Groede en de school uit Schoonijken. En wat moeten jullie allemaal doen? We lopen met een bordje en dan weten ze dat ze ons mogen volgen, dat ze weten naar welk lokaal ze moeten de volgende les. En hoe ziet jullie programma eruit? We hebben net in 309 les gehad. Nu hebben we gym. En daarna hebben we techniek. Maar eerst hebben we pauze. En dan hebben we iets met geschiedenis, Nederlands en talen door elkaar heen. En welke lessen vind je het leukst? Ik vind het leukst natuur en techniek en gym. Natuur en techniek omdat je daar proefjes mag doen? Maar ook omdat je daar gewoon mag knutselen en doen en beeldenvorming. Het lijkt erop, maar je kan echt zagen. En je hoeft niet per se te kunnen tekenen daarvoor. En welke lessen vind jij het leukst? Ik vind gym zelf heel leuk, daar ben je gewoon lekker bezig. En ik vind het zelf leuk om dan ook weer nieuwe dingen te leren bij gym en beter aan mijn conditie te gaan werken. Jullie hebben zelf de open dag meegemaakt toen jullie in de laatste jaar van de basisschool zaten. En wat kan je ervan herinneren en hoe vond je het? Ik vond het toen echt heel leuk. Ik vond het leuk dat we al een keer de nieuwe school konden kennen. Dat je toch al een beetje de lokalen weet en zo. En gewoon alle lessen die ze hadden voorbereid was van alles ook een beetje, maar toch weer heel duidelijk. Dus het was dan heel leuk om daar zo mee aan de slag te gaan. Ook een beetje hetzelfde als Jara, maar ik had er toen we het hoorden dat we naar de UOP-dag gingen, had ik er eigenlijk al heel veel zin in. Want ik zei echt elke dag ook gewoon tegen de juf die wij hadden, zei ik ook altijd ik heb er zin in, dan gaan we scheikunde doen, heb ik zin in. En toen we dat uiteindelijk gingen doen, dan vond ik dat echt geweldig. En ja, ik vond het heel erg leuk die UOP-dag. Toen hadden jullie een indruk van wat het Swin College inhield. En later zijn jullie naar het Swin College gegaan om te leren. En is jullie, wat je je eerst voorstelde, is dat dan ook uitgekomen? Of is het beter of slechter? Het is beter eigenlijk. Want ik dacht eerst dat ik echt gewoon niet echt vrienden zou hebben. En dat ik altijd zeg maar de kluisjes ging vergeten en de lokalen. Maar dat valt het hartstikke mee, want als je hier eenmaal rondloopt, dan onthoud je wel waar wat is. En ik heb ook hele goede vrienden gemaakt, dus ik ben gewoon blij dat ik hier op school ben gegaan. En hoe was het voor jou? Voor mij was het ook wel een beetje zo. En er zijn heel lieve mensen die rondlopen, ook docenten. Dus als je even de weg niet meer weet, kan je het gewoon vragen. En ik voelde me gelijk thuis hier zo. Wat vind je van de begeleiding, de docenten? Jullie hebben ook een klassenleraar of klassenbegeleider. Ja, ik ben daar heel blij mee. Onze mentor is echt heel aardig, is meneer Van Grimbergen. En ook alle docenten die hier rondlopen, ik vind dat ze heel goed les kunnen geven. En ja, dat is heel prettig met de kinderen en de leerlingen omgaan. Ik heb als mentor meneer Frins en hij is ook heel erg aardig. Hij is onze gymdocent en hij geeft altijd hele leuke gymlessen en hij kan goed begrijpen wat wij voelen. En ook andere docenten die geven ons ook heel goed les. En ja, ik dacht eerst ook dat wiskunde helemaal niks ging worden, maar dat vind ik nu ook heel erg leuk om te doen. Vooral omdat de docent ook heel aardig is.
Nog 2 minuutjes. Ik ben Marian Hertogs, ik woon in Waterland-Kerkje en ik zit in TH1D. En dat is de brugklas van het Swin College. En je bent nu met een groep op pad die je rondleidt. Wie zijn dat? Dat zijn er zit een andere school uit Biervliet bij en dan nog een school uit IJsendijk, mijn oude basisschool. Oké, dus vorig jaar heb jij ook hier rondgelopen. En hoe was dat? Het was wel leuk. Ik vond het leuk dat er al verschillende leraren bij waren, dat er ook andere kinderen hielpen. En ik vond vooral de quiz op het einde en ook de optredens best wel leuk. En hoe bevalt het op het Swin College? Het is wel leuk, het is alleen misschien van de basisschool naar het middelbaar is wel bijvoorbeeld veel meer huiswerk en toetsen. Maar voor de rest vind ik het best wel leuk, vooral tijdens de pauzes. Kun je makkelijk vrienden maken? Ja, op zich wel. Want er zitten best wel veel kinderen in de aula en je zit ook wel dicht op elkaar en zo. Dus dat wel. Toen je op de basisschool zat, was dat in Waterland-Kerkje of ergens anders? In IJsendijken zat ik op de basisschool. En dan kom je hier weer veel bekenden tegen? Ja, eigenlijk wel. Maar er zijn ook heel veel kinderen naar Terneuzen gegaan, maar ik ken wel een paar mensen hier. En wat zijn de leukste vakken? Ik vind gym best wel leuk. Ik vind geschiedenis en Engels vind ik best wel leuk. En wat je nu doet, die kinderen begeleiden, heb je jezelf daarvoor opgegeven of is dat aan je gevraagd? Hoe ging dat? Het werd in de klas gevraagd en ik wou het eigenlijk best wel graag doen. Dus toen heb ik me opgegeven daarvoor. En is het leuk? Het is heel erg leuk. Ik ben Niel en ik zit op het Scheuzenest. Waar is dat? In Biervliet. En nu ben je op het Swin College in Oostburg. En wat vind je van de school? Ik vind het wel een mooie school, ik vind het wel leuk. En de lessen die hier vandaag gegeven worden? Leuk, je bent creatief bezig, dus ik vond het wel grappig. Wel leuk. Heb je al zelf nagedacht over hoe je verder wil gaan? Ik zou wel graag naar de HAVO-klas willen, maar ik wil later wel iets met kunst doen of met mode, maar ik weet nog niet precies wat voor beroep ik zal doen. Ja, dus artistiek werk vind je wel leuk? Ja. En kan dat op het Swin College, wordt er ook een beetje aan artistiek onderwijs gedaan? Ja, zit ik op kunstklas en dat is op vrijdag en dat is best wel leuk om te doen, want dan kan je doen wat je wil en ze hebben daar ook best wel veel materiaal waar je kan doen. Oké, nog veel succes met de rondleiding en tot ziens. Dankjewel. Hoe denk je dat het is als je van de basisschool naar de voortgezet onderwijs gaat? Denk je dat dat een grote stap is of dat je makkelijk vrienden maakt? Nou, ik denk het is wel een grote stap en vrienden maken, ja. Ik denk wel dat dat op zich wel gaat lukken. Ja, het Swin College, want het is ook echt een hele leuke school en het is altijd heel gezellig hier, dus ja. Swin College, here we come.